Nou, daar ligt hij dan. Onze nieuwe aanwinst, Scotty, samen met mama Fien. Ja, en hoe mooi is die? Ze heeft geen nagels meer over en doet al weken geen oog meer dicht. Het zijn spannende tijden voor Mirella Westhuis in Westmaas. Dinsdag kon eindelijk het beschuit met muisjes uit de kast toen alpaca Scotty werd geboren. Mirella wilde daar niets van missen, al gebeurde dat bijna wel. Het was de eerste keer dat ik het live heb meegemaakt, want ik wilde het meemaken. Dus ik ben niet van mijn erf geweest, een soort quarantaine heb ik hier gezeten de afgelopen 2 weken. En ik heb een camera in de weide, daar kijk je natuurlijk heel vaak op. Ja, en heel alert, maar fantastisch. Dan uiteindelijk dan zie je dat het zover is. Je had het bijna nog gemist ook volgens mij. Hoe is dat gegaan? Ja, ik had het inderdaad bijna gemist. Ik was heel druk met mestruimen. En Fien lag heerlijk onder een boom in de schaduw. Totdat Kees, mijn partner, mij kwam halen. En die zei, joh, de rest van de familie hangt over Fien heen. We moeten echt even gaan kijken. En toen ging ik kijken en toen was het snoetje al zichtbaar. Hoewel het geluk nu in overvloed aanwezig is, was dat een jaar geleden wel anders. Toen werd er een klein alpacaatje verwacht, maar bleek het tegendeel waar. Vorig jaar waren ze succesvol gedekt. Dachten we ook echt absoluut dat ze zwanger waren. Maar dat was ja, helaas niet zo. Dan zie je dat het nu dus wel is gelukt. Hè? Nou, Scotty is dan nu net geboren. De nieuwste aanwinst van de alpaca-familie hier. Maar daar blijft het niet bij. Nee, we hebben nog een zwangere dame. En dit is ons Grace. En Grace is ook hoogzwanger. Dus dat kan nooit meer lang duren. Zal het ook goed zijn voor je nachtrust als het deze week gebeurt? Ja. Dat is absoluut goed voor mijn nachtrust. Goed voor je relatie, eigenlijk goed voor alles. Dus wat dat betreft het advies aan Grace, kom maar op. Van mij mag Grace vandaag. Ik stimuleer, het mag. En tot het zover is, is Mirella niet uit de wei weg te slaan. Want na de geboorte van Scotty wil ze ook de geboorte van de tweede niet missen.